In Brummen vind je Nico Aaldering. Hij heeft een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ja, het is de laatste uitzending van dit seizoen. We hebben zulke mooie auto's gedraaid. Aston Martins, Lamborghinis, Bugattis, Pizzerinis, noem maar op. Maar vandaag heb ik de uitzondering. Deze auto die we vandaag draaien, die verbleekt. Ja, ik zal het u vertellen. Mijn goede vriend Paul in Amerika, in Californië, die belt mij midden in de nacht op. Dat doet hij altijd, want het tijdverschil heeft hij nog steeds niet in de smiezen. Hij belt me op en zegt, luister eens, ik heb iets. Dat wil je niet hebben en toch ga je het kopen. Ik zeg, nou, dat kennen we nog niet. Hij zei, wel, en hij stuurde mij een fotootje van dat ding. Een Chrysler Le Baron cabriolet met nephout. En ik hoor u denken, wat moet je nou godsvrees nou met dat ding? Het is misschien wel potlelijk voor sommige mensen. Andere mensen vinden het prachtig. Maar het is wel heel bijzonder. En of het nou gelderiewaardig is, ik weet het niet. Hij is wel eerste eigenaar. Hij is brand new. Hij zit in de eerste lak. En ik zal u vertellen hoe ik aan dat ding kom. Paul heeft hem gekocht van de kerk. Ja, in Amerika is het zo, als jij een auto schenkt aan de kerk, dan laat je hem eerst taxeren. Die taxatiewaarde die trek je af van de belasting. En het kerkbestuur die krijgt dan die auto. En die gaan met de centen de kroeg in, of ze doen het in een sacretiezak, ik weet niet wat ze ermee doen. En zo hebben we al verschillende auto's van de kerk gehad, geloof het of niet. Dit is een typische auto van een ouder echtpaar, nieuw gekocht. 30.000 mijl gereden, 55.000 kilometer. Top staat, ja, dat kan ik nog niet laten staan. Leren bekleding, kijk dat dashboard is. Al die knopjes. Viercilinder 2,6 liter motor van Mitsubishi erin. Oh, kijk nou eens. Brand new. Dat hebben ze wel slim gedaan hoor. Want die Japanse motoren gaan natuurlijk nooit kapot. En er zijn er misschien maar, wat zou er over bij? 150. Sommige mensen zullen denken, ja dat hoeft voor mij, er hoeft er ook niet meer overgebleven te zijn. Ja, dat kan, dat zou kunnen. Weet je, aan zo'n auto heb ik natuurlijk enorme voorpret. Op het moment dat we aan de telefoon zitten en dat gekke ding kopen, heb ik al voorpret. En op het moment dat die komt, heb ik pret. En nu ook weer. Het is gewoon pret. En dan gaat iemand deze auto kopen en hij is ook weer blij. En voor relatief weinig geld koop je een hele gekke auto. Dat is typisch Amerikaans, hè. Het is allemaal een beetje slordig afgewerkt, ja. Nephout, hoe mooi is het? Maar het ziet er ook nog zo mooi uit, kijk nou eens. Hè? Prachtig toch? Toch leuk. De cameraman vindt dat we met open dak moeten. Het is midden in de winter, stervenskoud, maar we gaan wel met open dak. En gelijk heb je ook nog, als je een auto met open dak hebt, moet je ook open dak rijden. Ook 's winters kan het lekker zijn. En als die Amerikaan nou een beetje een fatsoenlijke kachel heeft, dan komt het helemaal goed. Dan gaan we nu proberen, heat, vol. Ja, dat moet hij doen. Ja, dat doet hij ook, geweldig. Wat een luxe auto. Met een travel computer. Je kunt kijken of je economisch rijdt. En de Amerikanen economisch rijden, daar hebben ze natuurlijk nooit van gehoord. Alles gaat met gallons, dus met heel veel liters tegelijk. Maar ik moet zeggen, dat is zo'n typische Amerikaanse auto. Een heel sterk chassis. In dit geval een hele goede motor natuurlijk. Maar als je dan ergens overheen rijdt, over zo'n brubbel zeg maar, dan beweegt ook werkelijk alles. Dat is het verschil met een Europese auto. Alles beweegt. De motorkap beweegt, de deuren bewegen, de ramen bewegen, alles doet een beetje. Je hebt het gevoel dat alles los zit. Dat is niet zo. In Amerika rijden ze 50 mijl. En wij rijden 120 kilometer, 130 kilometer met zo'n ding. Ja, daar zijn ze niet voor gebouwd. Ze zijn gebouwd voor maximaal 50 mijl, 80 kilometer. Nou, als je dat nog netjes rijdt, dan is het allemaal prima. Ja, het heeft geen stabiliteit van de Mercedes, dat heeft het gewoon niet. Maar het is wel leuk, dat kan ik u verzekeren. En zeker met open dak. Ik ben een automan, dus ik geniet van enorm veel auto's. Ik kan hier ook van genieten. Vind ik gewoon leuk, vind ik gewoon mooi. Het is toch fantastisch om met zo'n ding rond te rijden.
Dat is natuurlijk leuk aan mijn vak. Ik heb duizenden auto's gereden, honderden verschillende. En dat is geweldig. Dus mensen denken dat ik stop met dit vak, rustig vergeten, maar ik stop nooit. Wat moet ik dan gaan doen? Op de golfplaats gaan staan? Ik heb nog wat vergeten te vertellen. Ik heb een weddenschap met een van de heren hier om een krat bier, schuine streep, fles goede wijn, die ik zelf uitzoek natuurlijk, dat ik hem binnen 3 maanden verkoop, want ze geloven er niet in. Ik denk dat ik hem binnen 3 maanden ga verkopen.